Yo gasten van mijn kanaal, welkom weer bij een nieuwe video van mij. En ja, het is echt super lang geleden, echt al iets langer dan een week geleden dat ik weer een video heb gemaakt. Maar nu kom ik dan ook gelijk weer een beetje terug met GTA. Maar ik vind het nog wel leuk, maar ik had een beetje weinig tijd met, ik ging logeren bij een, ik ging gewoon logeren. Dus ik had niet heel veel tijd, sorry. Maar er komen misschien een paar video's aan, als het lukt voor de zomervakantie. En ik ben bijna jarig. Volgende week, vrijdag, ben ik jarig. Dus yay, feestje. Maar wat ik eigenlijk nu wil doen, is naar mijn garage gaan hier. Pak ik een auto. Echt een auto die nog niet heel goed is gepimpt. Ja, en die ga ik dan pimpen eigenlijk. Gewoon zo makkelijk is het. Maar dus dan gaan we dan zo naar die pimp, of hoe dat ook heet, pimpshop, ik weet het niet. En laat alvast even in de reacties weten wat ik de volgende keer moet doen voor video. En en als je nog geen like hebt gedaan, drop dan even een dikke vette like op deze video. En abonneer natuurlijk even als je dat nog niet hebt gedaan, dan maak je me heel blij mee. En dus dan gaan we dan auto's pimpen. En dan lijkt het me best wel vet klinken eigenlijk. Maar we zijn er al bijna nog maar 0,70 miles of hoe dat ook heet. Huppakee. Je kan niet rijden, weet ik. Jee. Maar het is ook maar een spel. Maakt ook niet heel veel uit. En hoppakee, ga nou eens aan de kant. Kom op man, ga nou aan de kant. Je maakt me zo niet blij. Ja, meisje, jij ook. Doei. Oké. Gaan we... Je stomme auto's, jullie verpesten mijn hele leven. Wacht. Kan ik zo'n politie ding pimpen? Nee, ik ga het niet proberen. Komt er allemaal politie denken achter mij aan. Dat ga ik niet doen hoor. Komen de ongelukken. Ongelukken. Of kijk. Of we maken ik maak een serie. Dus die heet dan auto. Wacht. Get out the fucking way. Zo, kom op, politie weg. Dank je, doei. Nee, ik hoef niet meer naar mijn garage. Dat hoef ik niet meer. Deze auto is best wel mooi, maar die maken wij nog mooier. Dus gaan we nu even zo. Naar dat pimp ding. En dat is denk ik hier, dacht ik. Ja, is hier. Gaan we deze auto even pimpen. Hij is nog lekker mooi. Heel. Oh, daar. Natuurlijk. Wow. Die is mooi. Maar dan elke aflevering dan iets van 2 of zo of 1 auto. En die gaan we dan best wel cool pimpen. Hoe heet die dan? Pimpen van alles of zo. Wat zullen we eerst doen? Ja, nee, deze is wel cool, vind ik. En dan, ik heb ook niet heel veel geld, iets van 7k of zo. Ik heb geen idee wat die aan het veranderen is, joh. Oh, dat is armor. Oh ja, dit is weer hetzelfde. Lights. Hoeft niet. Respray. Hoeft niet. Skirts. Dan doen we wel lekker dit. Dit is echt heel zonde van mijn geld, ik weet het. Maar ik doe het allemaal voor jullie, hè. Zo, die is mooi. Ik doe het echt allemaal voor jullie. Kom op.
Hij moet lekker laag zijn, vind ik. Maar eigenlijk is dit alweer een... Nee. Dat is niet leuk. Ik ga hem even resprayen. Naar een ander leuk kleurtje of zo. Oh nee, dat wil ik niet. We hebben welke kleur? Rood is mijn lievelingskleur. Hoppakee, zo doen we dit dan. Dank je meneer. Dit was de auto. Dit was de auto. Ik vind hem eigenlijk al best wel mooi geworden op zich. En dan gaan we hem eventjes naar onze garage brengen. Die is heel dichtbij. En dan is eigenlijk al een beetje de video afgelopen. Maar dat is het dus... Pim de auto's of zo, maar jullie zien het wel gewoon in de titel. Dat is heel leuk dan. Ik vind hem echt heel mooi geworden, deze auto. Ik vind hem serieus mooi geworden. Ik heb er iets van 5.000 aan besteden. Het is niet zoveel op dit moment, maar ik had ook echt niet meer geld daar om dat te doen. Dus ik vind het op zich wel geslaagd. Ja, en dan crash ik weer, hè. Dan crash ik weer. Dus mijn hele auto naar de kloten nu. Dat is niet leuk. Ja, nu boeit het me ook echt niet meer. Dus dan gaan we maar gewoon hier even in de garage rijden. Zo. Oh. Ja, in de garage. En dan, kijk. Dit is de auto die ik heb gepimpt. Ik vind hem heel mooi. Dan gaan we... Kan je zo eruit? Nee. Maar dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze aflevering. En ik zeg ook, net zoals altijd... Ja, wacht, wat heb ik altijd? Oh ja,